Hier achter mij moet er komen. Het bedrijf Rubberverwerking Nederland uit de Achterhoek. Dat die blikken naar de vergunning van rechtswege verleend is door procedurefouten van de gemeente. Dwarsbelang en omwenden binnen poor en hebben zorgen over de komst van dit bedrijf onderzetten in 4 woorden. Nou, de grootste zorg is natuurlijk gewoon in het algemeen de overlast die zo'n bedrijf veroorzaakt op geur, stof, water, lawaai. Dus, en gevaar van brand, omwenden. Dat zijn eigenlijk de normale risicofactoren waar zo'n bedrijf mee te maken had. En waarvan wij zeggen van ja, zo'n bedrijf jet net op zo'n lied industrieterrein zat dicht bij de bewenning. Want ja, je zult het erin en je zult het allemaal lezen en iets in de ijs leidt de squallen en iets verderop leidt het centrum van het dorp. Dus dit is een industrie die in uw optiek op een heel groot industrieterrein zit, maar net in Liedsdorp. Geluidsoverlast, stof, stank, de brandveiligheid, dat vind ik. Dit diekje werd iedereen in Oedelmaat en wat daar zijn ontiegelijke grote vrachtauto's zo heen. 25 stuks dijs. Dat is vooral voor de verkeersveiligheid, ook voor uw been en de oren omwennenden. Het landelijke karakter gaat erom. Dwarsbelang van woorden roept op om in bezwaar te gaan. De gemeente zit nog met de handen niet hier, want die kan van rechtswege dus net weigeren. Die hadden termijn voor inletten. En dan mag maar zien dat de beoordelingscommissie dan akkoord gaat met de bezwaren die er binnen. En het allervervelendste van dit hele verhaal is dus dat nou de burger het onderzoek doen moet of deze vergunning wel of net terecht is. Dat doet normaal de gemeente. En ik roep dan ook iedereen op die hier belang bij had om dat inderdaad te doen. Naast het feit dat ja, als zo'n bedrijf zich vestigen wil in het dorp en de gemeente wist dat en die had echt nooit gewoon over wat de burgers ervan voelen. En dan verwacht je dat het vuur te sloffen in om het goed te doen. En dan krijg je dit soort blunders bijna van nou, we hadden termijn voor inletten. En dat is natuurlijk wel heel kwalijk. Het lijkt erop dat Rubberverwerking Nederland net waargeeft wat er in de aanvraag schreeuwen staat. Nou, hij zei het zelfs letterlijk, dat het een soort twaartrapsraket. Hij zei van nou, als ik dan net redder in mij, dan doe ik eerst op een overslag en lichte bewerkingen. En als ik er dan 1 keer zit, dan probeer ik wel de volgende vergunning te krijgen. Dus deze man is gewoon van plan om je shredderen te gaan met alle overlast van dien. Het college van Dantemdeel jouwt aan hem zorgen te maken over de komst van RVN, maar hij geen weigeringsgroen. Het rubberbedrijf wie net bereikbaar voor commentaar. De komst van het bedrijf is een drama voor het dorp. Het is natuurlijk, het gaat dus alle jaren om, maar niet alleen hier bij ons als omwennenden op het industrieterrein, maar ook het dorp van Waarden. Ik bedoel, wie ben daar nou een prachtig park ontmeidje? Dat gaat dadelijk als eerste met Zuidwestenwien alle stank en stof oerhinnen.